heb je een ruimte, plant een boom. Voor elke tuin is er een boom. Een boom dus. Het is een tip van de tuincoach van Dordrecht. De gemeente heeft allerlei gratis sessies voor tuineigenaren die hun tuin willen vergroenen. De gemeente heeft sinds een aantal jaren een nieuw klimaatbeleid. En daar zitten best wel wat grote infrastructurele ingrepen bij. En de gemeente bedacht zich natuurlijk van een heel groot oppervlak van de gemeente is tuin. Dus als we ook bewoners meekrijgen, dan versterkt dat elkaar, het effect. Het hele klimaatbeleid is erop gericht op de verwachting dat we meer hoosbuien krijgen en ook meer droogteperiodes. Maar als je dus het regen kunt vasthouden in je tuin, regenwater, wat gratis valt, dan buffer je natuurlijk de droogte en de natte periodes. Ik heb heel veel tips gekregen. We hadden ook heel veel vragen en heel veel wensen. En voor onze dochter met boompjes, met een heel andere indeling. En eigenlijk zijn al die vragen beantwoord. Dus we hebben tips gekregen voor fruitbomen, maar ook voor kleinere plantjes die dan ook weer eetbaar zijn voor meer dieren in de tuin, insecten, egeltjes. Eigenlijk in bijna alle gesprekken komt naar voren dat de bodem in Dordrecht best wel zwaar is, klei. En dat veel tuinen wat lager liggen. En dan is er al snel wateroverlast. Maar voor elk probleem in je tuin is compost, organische stof toevoegen, bijna altijd een goede oplossingsrichting. En dat is weer goed voor het bodemleven. Want die doen het meeste werk voor je. Als je goed bodemleven hebt, hoef je zelf minder te doen.